Goedemorgen allemaal. De nacht heeft net plaatsgemaakt voor de morgen. De zon schijnt, maar het is nog koud en de vorst zit in de grond. Maar Theo en ik, hier zijn samen onderweg. Want je zit hier op de achterbank, een kuffertje vol met jaarmedailles. En we gaan vandaag helwerkende ulen verrassen die in de voorbereiding op dit seizoen toch heel veel helwerk verricht hebben om de vastelavond dit jaar toch mogelijk te maken. Hou ons in de gaten, we zijn de ganse dag onderweg, dus zorg dat je toe zit, want anders kunnen we je niet verrassen. Vastelavond met afstand het schoonste. Slått moderhänget ein, det svär fastelavond, den